geliyem başlayam, taksi barı geçtiyem. Oh, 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 oh. Oom Sadegh, zo wordt de man in het midden door velen genoemd. Hij zweept de anderen op om met hem te zingen en te dansen. Het filmpje gaat al een tijdje hartstikke viral in Iran. Veel mensen vinden het een leuk liedje, ze worden er vrolijk van. Een Iraanse DJ maakte er zelfs een remix van en deelde die op social media met de boodschap: dans voor vrijheid en geluk. En dat vond de Iraanse regering niet zo leuk. Sadegh is daarom gearresteerd, samen met 10 anderen. Het speelt zich dus allemaal af in Iran, een groot land in Azië. Er wonen zo'n 85 miljoen mensen. Het land heeft een strenge islamitische leider, Ayatollah Khomeini. Zo moeten alle vrouwen een hoofddoek dragen en ook is het verboden om te dansen in het openbaar. Er is zelfs een speciale afdeling van de politie die controleert of iedereen zich aan deze regels houdt. De moraalpolitie. Mensen die zich niet aan de regels houden, worden hard aangepakt en in de cel gestopt. Zoals Sadegh dus, en hij is lang niet de enige. Dit jonge stel kreeg eerder dit jaar een gevangenisstraf van meer dan 10 jaar voor het maken van deze video. En ook deze vrouwen zijn door de moraalpolitie opgepakt, omdat ze op straat dansten en geen hoofddoek op hadden. Veel inwoners van Iran zijn het niet eens met de strenge regels. Ze willen meer vrijheid. Daarom delen ze het filmpje van het liedje en het dansje massaal op social media. Oh.